Sa lezen de skiep van Maatskip van Sinderen nu ternaat in keppeltjes op de Zeediek. Benammen de lampjes binnen nachts een makkelijke prooi voor de wolf. Ik had verhaal heren dat ze op een jongtijd gewoon 25 schepen meidje. En hier in een vrij grote koppelzone Zeediek. Die zit insluiten tussen het gaas, om zo maar te zeggen. Dus kan net een kant uit. Ze lezen jongens mooi te slepen. Nou, dan kan de wolf daar gewoon als een McDonald's, kan hij daar gewoon balans gaan en hapklare brakken. Liekers van Sinderen zitten meer skippenhouders onder dik in hoe de wolf. Want de fox is daar ook al een probleem. We proberen hierin te pakken, maar een week later zit er alweer naaien. Dus het is dweilen met de kraan hier op deze manier. En als de wolf bij komt, dan wordt het alleen maar slimmer. Ja, de vos die begint al met islam, omdat er te min eten is. Voor hen te min prooidieren, zeg maar. En als de wolf direct naar bij komt, wat een grotere jager is, en nog meer skeer doet, nou dan ben we helemaal op in je eind. Door het Wierdse gebied binnen roofdieren haast net te pakken of met stekken te keren. Daarom moet er nou goed nijtocht worden hoe hokkerfauna we je willen, vinden de skippenhouders.